for our files. We'd like to help you learn to help yourself. Het is eigenlijk allemaal ooit begonnen met een grap. I am a rock, I am a land. Art zien de meeste mensen wel zitten, maar waar zit Paul? Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. En midden in die set van ons komt er een Belg die loopt naar Job toe en die zegt ineens: Kun jij iets van Doe maar spelen, alsjeblieft? I'd rather be a sparrow than a snail. Yes, I would. Dat ze gewoon met 2 microfoons en een gitaar die nummers konden neerzetten. Konden mailen. I look around, leaves are brown, and the sky is a hazy shade of winter. Mama, don't take my coat of chrome. Me, your boys so far from home. Mama, don't take my coat of chrome away. En dat liedje gaat over een jaarmarkt in een Engels plaatsje waar 2 geliefden samenkomen. En die geven elkaar allerlei onmogelijke opdrachten, onuitvoerbare opdrachten om elkaars liefde op de proef te stellen. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary, and thyme. You see a wind blowing down by the schoolyard. A bridge over troubled water. I will ease your mind. Oké, dan komen we een beetje wat dichter naar jullie toe. Feeling groovy. Dankjewel dat jullie allemaal gekomen zijn. Jullie zijn fantastisch. Tot volgend jaar!